Juist jong waren de eerste boeken uitdeeld bij het Cambuurstadion. En daarbij wienen ik een soort oud-voetballers van Cambuur die het in het boek stenen. Ja, zelfs op een voorpagina. Dat is natuurlijk prachtig voor het nageslacht. En toen ik begon in 1964 bij Cambuur, toen woonde ik op Cambuurplein. Dus ik woonde dichtstbij van iedereen. Zo'n boek van Cambuur, is dat terecht? Ja, dat is zeer terecht als je 50 jaar bestaat en zoveel hebt gepresteerd in het verleden. Zowel in de tweede divisie, eerste divisie als nu in de eredivisie. Dan is dat zeer terecht dat je daar heel veel aandacht aan besteedt. Binnen worden de boeken alvast kleerzetten. Bij de presentatie is een grut verskaat om clubicoon en zelfs hele clubfamilies. Maar als een pa je voetbalt en je zoon voetbalt hier en je voetbalt zelf hier, heb gevoetbald en je broer heeft hier gevoetbald en je andere broer heeft hier gevoetbald en nog een broer, heel eventjes. Ja, dan mag je trots zijn op de naam en ook op de club Cambuur. En dat ben ik ook. Als je Leeuwarden bent, ja, ik heb blauw-geel bloed. Ik ben bij Friesland begonnen, dus daar kom je nooit weer vanaf. Het boek is makkelijk door een grut verskaat om Frieske sportjournalisten. Ze hebben de hele geschiedenis van 50 jaar Cambuur trospitten. Ja, verhalen die de diepte ingaan en met alle gegevens ook, alle wedstrijden die Cambuur heeft gespeeld, opstellingen, alles van Leeuwarden erbij. En het is een naslagwerk waarin je alles van Cambuur en VV Leeuwarden kan terugvinden. Er is lang uitzoeken naar het jubileumboek van de Ljouwerter Voetbalclub. Al bij de presentatie van het boek is het een groot succes. Dus we hadden er 1500 in eerste instantie willen laten drukken. Gelet op de belangstelling hebben we dat verhoogd een paar weken geleden naar 2500. En nu moet het boek nog in de handel komen, want morgen begint pas de verkoop. En we geloof dat we er nog 400 over hebben.